Jamstalk. Als je knokken niet meer krijgt uit je kop, Jamstalk. Ouwe hoeren zonder rem op de klok, Jamstalk. Voor mijn strijders en mijn vechters passinnen. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de Jamstalk. Ninja's en natuurlijk mijn vechters bezinnen. Welkom bij alweer een gloednieuwe episode van Jamstalk. Vandaag wil ik terugblikken op Glory 80. Het is alweer een tijdje geleden, maar er is nog heel veel te bespreken. Wat is er gebeurd met de vechters? Hoe kijken we er nu op dit moment tegenaan? Dat ga ik doen met niemand minder dan een partner van de show, de beruchte Hulk. Hulk, welkom weer bij Jamstalk. Yes, welkom jongens, welkom. We zijn aan het knallen hier, hoe gaat ie? Goed man, goed om jou te zien. Dankjewel, jou ook natuurlijk, altijd goed. Ik wil jou terug meenemen in de tijd. We gaan weer terug naar 19 maart. Tijdens Glory 80 werd de wedstrijd tussen Badr Hari en Arek Rosek stilgelegd door rellen in het publiek. Die beelden gingen natuurlijk viraal. Fans moesten zich bergen doordat er met stoelen werd gegooid nadat de spanningen hoog opliepen op de tribunes van de Trixo Arena in Hasselt, België. Badr en Rosek vochten een pittig duel uit, maar mochten niet verder. Hulk, de emoties liepen voor aanvang van die pot al enorm hoog op. Wij waren daarbij aanwezig, dus voor ons was het voelbaar. Kan jij aan ons vertellen hoe die spanningen voelbaar en zichtbaar waren nog voordat Badr en Arek Rosek aan hun walkout waren begonnen? Ja, ja, zeker, zeker. Het was al de catgo. Toen we al binnenkwamen, toen wisten we al van, hey, luister, er hangt hier een sfeertje. Ja, het is een beetje, ja, hoe noem je dat? Het was een beetje een grimmige sfeer. Het leek net of je ergens naartoe was dat je op vijandig gebied terecht kwam. Snap je? Ja. Ja, dat merkte ik al vanaf het begin. En dat escaleerde alleen maar nog meer toen, toen Badr Hari en Rosek gevecht moesten optreden. Dus de opkoming, Badr en Rosek. En toen ging het ook al helemaal los op dat moment. Het leek meer dat je naar Ajax FC Utrecht zat te kijken. Ja, jij zei het ook, hè? Toen wij samen binnenliepen, zei jij al tegen mij, hier hangt een grimmige sfeer. Ik weet niet of ik hier wil zijn. Kun je dat nog herinneren? Ja, ja, klopt, klopt, klopt. En dat was al, toen voor mij wist het al, toen dacht ik van, nou, dit gaat eigenlijk allemaal fout. Ja, die zag het al, die zag eigenlijk de aanhang van Rosek, die zag ze eigenlijk een bepaalde vak staan. Daar waren de manikers van Warschau. Ja, dat is een mooie aansluitende opmerking. Want er hing al voor het gevecht, zeg jij, een hele explosieve sfeer in die arena. Heel veel Badr-fans, maar tegelijkertijd ook een stevige groep Poolse fans die Arek Rosek steunde. Klopt. Die gasten die Arkadiusz Rosek aan het supporten waren, leken geen liefertjes. Hè? Daar had je geen expert voor nodig. Het leek op een vak fanatiekelingen die erop uit waren om chaos te trappen. In mijn ogen dan. Wat voor indruk maakte zij op jou? Ja, hetzelfde, weet je. Want ik dacht op een gegeven moment, ze gingen op een gegeven moment, die gevecht werd een paar keer stilgelegd. Daarvoor, die partij daarvoor al, hoorde ze al schreeuwen en het leek net echt op een, dat je echt in een bepaalde voetbalbranche zat. En die mensen die zitten daar te schreeuwen. Dat hoort daar niet thuis bij kickboksen. Weet je, en dat had iedereen ook door. Mensen wilden het uitspelen op de Badr Army. Die was aanwezig. Maar het was niet aanwezig zoals mensen beweren. Snap je? Ja. Het waren gewoon kinderen, waren fans, links en rechts. Maar het was geen, gematigde fans. Juist, klopt. Het was echt een grimmige sfeer. En het was ook een beetje zielig eigenlijk voor de mensen die daar zaten. Want die kregen gewoon tafel en stoelen op hun hoofd. Die hadden niks mee te maken. Weet je, het is eigenlijk een beetje triest dat dit gebeurt in de kickbox-gala. Wat ik mooi vind dat jij zegt er hing een beetje een soort van voetbalsfeer. Wat je daarmee bedoelt zijn eigenlijk die hooligans die wij eigenlijk alleen maar kennen vanuit het voetbal. Ja. En gek genoeg, Rosek werd in België ook daadwerkelijk gesteund door supporters van ADO Den Haag en door Poolse fans. De Poolse kickbokser is een fanatiek aanhanger van de club uit de keukenkampioendivisie. En fans van ADO onderhouden ook nog eens een hele goede vriendschappelijke band met supporters van de Poolse club Legio Warschau. Ja.
De Badden Army, dat zeg jij ook heel goed, die waren niet aanwezig. Er waren fans aanwezig, maar dat waren meer gezinnen en gematigde fans. Ja. Laten we langzaam richting het gevecht gaan. Het gevecht in mijn ogen ging enigszins gelijk op. Met wat meer initiatief van Badden, de bad boy Harry. Totdat hij zelf neerging na een knietje van Rosek aan het einde van de tweede ronde. Ja. Harry stond op, gelukkig, en haalde de bel, maar de derde ronde zou nooit meer beginnen. De Hulk. Voordat we naar die complete mayhem gaan die ontstaan was, hoe had jij, fictief gezien, ronde 3 zich zien afspelen? Ben ik erg benieuwd naar. Ja, Badden Harry was in de tweede ronde natuurlijk wel aangeslagen. Hij had geen 10 tellen. Ja, het waren de 8, hebben we begrepen. Hè? Het was 8 tellen. Nou, hij was wel aangeslagen, maar goed, hij kon op zich wel weer verder vechten. Ja, het hing er een beetje om. Als hij de partij verder zou gaan spelen, kijk, oké, hij had een knockdown. Oké, dus de eerste ronde ging uit naar Badder. Tweede ronde naar Rosek. En dan was het eigenlijk de derde ronde, die zou dan voor de win gaan. Het is een beetje moeilijk speculeren. Deze, kijk, als hij maar ging uitvechten, dan vechten ze hem uit, dan was het 1-1 gebleven. Snap je? Ja. Dus Rosek gaat voor de knockout, nou, dat zie ik hem niet zo snel doen. Weet je, kijk, hij is nog knockdown gegaan door die knie. Mm. En ja, hij kan wel verrassend uit de hoek komen. Maar ja, Badder Harry moet je slaggevecht ook niet aangaan. Dan zijn er twee bulldozers die tegen elkaar gaan. Ja, dat moet je bij Badder ook niet doen. Want dan gaat er sowieso eentje neer. En daar is hij goed in. Dus ik denk, het zou uitgelopen zijn. Of een knockout voor Rosek of een knockout voor Badder. Of ze hadden hem uitgevochten, dan was het gelijkspel. Want de eerste ronde ging voor Badder, de tweede ging voor Rosek. En dan was het 3. Misschien gelijk of knockout Badder of Rosek. Het mooie is, hè, wat jij zegt, is dat je helemaal gelijk hebt. Ik heb het namelijk opgezocht en officieel is het gevecht bestempeld als een gelijkspel. En hoe jij dat dan zo opsomt, namelijk ronde 1 was voor Badder, ronde 2 was eigenlijk tot aan het knietje ook van Badder, maar oké, okay, dat zou een 10-8 ronde, in MMA praat je dan van een 10-8 ronde, zou het dus officieel een 1-1 zijn. Dus het officieel is die wedstrijd gekwalificeerd als een gelijkspel. Buiten de ring om ging het vervolgens helemaal mis na die ronde. Er vlogen stoeltjes door de lucht. Fans zochten de confrontatie met elkaar op. Journalisten, toeschouwers sloegen vervolgens op de vlucht na het incident vlakbij het persvak. De Hulk, het had in mijn ogen echt verkeerd kunnen aflopen. En dan bedoel ik, er hadden zelfs doden kunnen vallen. Overdrijf ik dan? Of beaam jij dat? Nou, oké, het liep wel uit de hand. Het is ook echt uit de hand gelopen. En het kan ook gewoon echt niet. Laten we voorop stellen, jongens. Ik ben geen voorstander van geweld. En al helemaal niet in de gala. Weet je, dan moet je gewoon naar de ring kijken. Dan moeten die mensen maar elkaar uitvechten. Dat het publiek en elkaar in de haren gaan vliegen. Dat is echt anno 2001. Weet je, dat kan echt niet meer, weet je, 2022. Dus die mensen moeten gewoon respect hebben dat die mensen daar aan het vechten zijn. En daar ook daarentegen, ook voor de mensen, maar daar komen we later op terug. Wat ik wil zeggen is eigenlijk, het had echt puur uit de hand kunnen lopen. Het liep al uit de hand. Maar laten we even vooropstellen. Want mensen zeggen dat de Badden Army aanwezig was. Nou, als die aanwezig was, Dan was het echt uit de hand gelopen. Dan was het echt afgelopen. Dan was er ook geen, die hele stadion, hoe heet die? Trixo Arena. Ja, Trixo Arena, daar was hij ook plat met de grond gelijk gemaakt. Ja. Dus als mensen denken dat het een Badden Army aanwezig was, ja, hadden die shit gewoon opgeruimd. Ja, gewoon goed de hele gezet. Groep de deur uit en we gaan gewoon verder vechten, weet je. Het heeft ook echt uit de hand gelopen. Er waren ook gewonden gevallen, meerdere. Ja. Mm-hmm. Dit had niet moeten gebeuren als beide partijen, zeg maar, ook in die echte harde kern van Badden Harry aanwezig was. Dan was het echt afgelopen. Mooi, hè, wat jij zegt. Je zegt eigenlijk weer een hoop rake dingen. Je zegt aan de ene kant, wij promoten geen geweld. Laat dat duidelijk zijn. Als het in de ring is of in de octagon, dan promoten wij geweld wel. Maar dat is dan onder strikte regels. Juist. En vervolgens zeg jij, als er een Badden Army, dus als het gevecht zich bijvoorbeeld in Amsterdam had afgespeeld of in Rotterdam, waar de harde kern van Badden zit, dan had het misschien wel verkeerd kunnen aflopen.
Maar wat jij zegt, Hulk, de rust keerde niet meer terug. Mensen probeerden de arena te ontvluchten. Ze zochten naar een nooduitgang. En voor het ingaan van de beslissende ronde werd het gevecht lang, lang stilgelegd. Wij waren erbij. En wat later volgde was de mededeling dat het gevecht zich inderdaad niet meer hervat zou worden. Daardoor ging er dus ook een streep door de clash tussen Jamal Ben Sadiq en de Nederlander Levi Richters, dat het sluitstuk van de avond had moeten worden. Kan je aan ons uitleggen waarom dat jammer is voor iedere betrokkenen dat dat gevecht niet is doorgegaan? What up, champs? Abonneer op ons YouTube-kanaal. Geef deze video een dikke duim. Share it and like it right now. Nou, laten we er ten eerste opstellen van, luister, je gaat naar een gevecht om sowieso mensen te zien kunnen vechten. Ja, ongeacht wat. Dit is zo uit de hand gelopen dat die partij dus ook niet meer door kon gaan. Ook niet van Ben Sadiq en Levi Reiters. Dit is gewoon niet gelukt. En ja, wat eigenlijk triest is, is dat Levi die heeft eigenlijk zijn eerste opkoming, dus een grote zwaargewicht tegenover zich. Heeft volgens mij ook nog nooit tegen zoveel mensen gestaan. Ja. Ben Sadiq is daar en daarentegen tegen weer een zwaargewicht. Die had de laatste partij verloren tegen Rico Verhoeven. Dus die wou eigenlijk nu ook wel even een potje knokken van, hey, luister, ik heb het nog. Ja, die was uit op wraak. Ja, ja, die was uit op wraak. Van, dus eigenlijk allebei, die hebben heel hard getraind voor deze avond. En wat gebeurt er eindstand? Niet vechten. Ja. Dus eigenlijk triest dat het er gebeurt. Ja. Ik zeg ook altijd zwarte bladzijden in de kickbox glory. Absoluut, sport. Absoluut. Ja. Ja. Ja, dus het is voor beide heel, heel triest. Kijk, Reiters die dan... Jij blijft hem gewoon echt Reiters noemen, hè? Richters. Ja, dat klinkt wel stoer. Levi Richters, ja. Nou, Levi Richters, ja. Reiters. Maar ik vind Reiters ook wel, ik teken daar ook wel voor, ja. Ja, toch, Reiters. Ja. En Ben Sadiq, die wou natuurlijk ook gewoon knokken. En die heeft ook heel hard getraind. Richters ook dan in dit geval. Reiters vind ik ook een dope naam eigenlijk. Ja. Ja, jammer voor hun alle twee. Weet je? Het is echt jammer en ik denk, ik weet niet of die partij nog gaat komen. Maar dat is het. Kijk, dat is dus waar ik naartoe wil gaan. Van, zijn we nou beroofd van een hele mooie match-up? Hè? Ik bedoel, beide heren zijn in hun prime. Misschien is Jamal Ben Sadiq net iets verder. En eigenlijk, persoonlijk, keek ik meer uit naar die pot dan co-main event, Badr Hari en Rosek. Want die hadden we al een keer eerder gezien. Snap je wat ik bedoel? Klopt. Nee, dat is ook zo. Nee, ik zat ook echt uit te kijken naar die partij. Ik keek daar ook naar uit. Badr Hari, Rosek ook. Maar die waren ook niet sowieso niet de main event. Ja, dat had, er waren discussie over waarom wel geen main event. Dat heeft gewoon te maken met de ranking. Badr Hari zat nog gewoon een keer laag gerankt daardoor. Ja. Dat die partij heeft verloren, waardoor het dus logisch is. Ja. Ja, nee, want we zijn wel beroofd van een partij die ik graag wel had willen zien. Jij ook. Iedereen wil hem zien. Zeker, zeker. Er waren twee boys die keihard hebben getraind, weet je. Ja, nee, het is helaas uitgelopen op totale chaos. Daarna is Glory ook met een statement naar buiten gekomen. Ik vind dat best lang geduurd heeft. Maar goed, het heeft ertoe geleid dat Arek Rosek uit de rankings is gehaald. Hulk, begrijp jij Glory dat ze Arek Rosek eruit hebben gegooid? Ja, zeker. Ja, Glory had geen optie om hem te schorsen. Want na afloop heeft hij die fans van hem die daar de puin zo hebben geschopt, heeft hij nog bedankt. Dus zij die zeg maar de chaos had veroorzaakt, ga je nog zeg maar van ja, hier heb je taart, gebak, alles. Wil je nog iets anders? Wil je whisky, wil je vodka, hallo? Dat kan toch niet? Ja. Dat kan niet. En volgens mij had hij ook helemaal niet door hoe gevaarlijk het was. Ja. Weet je, het was gewoon echt excuse my language. Weet je, maar het was echt dangerous. Weet je, en volgens mij had hij dat ook helemaal niet door. En de meeste mensen denk ik ook niet, want ze hadden de beelden achteraf gereken. Hé, is de schade eigenlijk nog beperkt geweest? Ja. Na alle schade die aangericht is. Ja. Dus, ik vind niets meer of minder dat hij geschorst is. Ja. En ik weet ook niet of die partij nog gaat komen, denk ik. Nee, daar komen we zo nog wel wat dieper op terug. Glory kondigde kort na die rellen aan dat ze samen met de autoriteiten zouden gaan uitzoeken wat er precies is gebeurd.
En de eerste maatregel was dus genomen. Dat is dus dat Rosek uit de ranking is gehaald. Hij was tot dat weekend was hij de nummer 3 op de rankings. En hij zal voorlopig niet meer voor Glory gaan vechten. Is het schorsen van Arek Rosek volgens jou de enige maatregel die Glory moest nemen? Ja, zeker. Ja? Aan de andere kant denk ik weer... Ja, ze hadden ook gewoon niet genoeg capaciteit om die veiligheid te garanderen. Dat is waar. Dus ze moesten ten eerste de wedstrijd staken. Ja. Ze waren hier dus niet op voorbereid. Ja. Dus daarentegen laat ik... Glory heeft daar dan een steek laten vallen. Ja. Vind ik dan. Kijk, niet dat je naar een gala gaat dat je elkaar de hes in moet slaan. Maar je weet dat het kan gebeuren. Je moet voorbereid zijn. Je moet voorbereid zijn. Worst case scenario. Dan moet je gewoon backup troepen hebben. Nou, dat was er dus niet. Nee. Wedstrijd stilgelegd. Vervolgens na afloop Rosek geschorst. Ja. Terecht. Ja. Ik weet niet voor hoe lang. Dus ik weet ook niet of die terugkomt of niet. Ik weet niet wat jij daar precies van vindt. Nou, ik vind dat je gelijk hebt als je zegt dat de organisatie niet goed genoeg was voorbereid. Ik bedoel, als Melvin Manhoef degene is die alle rellen moet gaan sussen, jongens. Hè? Waar zijn we dan in beland? En die mag ook wel wat aan zijn Engels gaan bijschaven. Shout-out naar Melvin Manhoef. Ik hoop hem ooit hier te... ik wil hem niet tegenkomen. Maar ik vind dat je gelijk hebt. Ik vind dat de organisatie zichzelf... dat mag aanrekenen. Je ziet dat het bij Bellator en UFC... buiten dat gevecht tussen McGregor en Khabib... veel minder vaak voorkomt. Maar jij zegt ook heel terecht... Badr Hari zelf legde ook de schuld van de rellen... bij zijn opponent. Die zou zijn fans hebben opgejut. Dat is wat jij zei. Hij ging zijn vak aanhang ging die opjutten. En hij betreurt dat. Hij zei ook dat hij niet... inzag hoe gevaarlijk de situatie was en hoe gevaarlijk het had kunnen escaleren. Hulk, er zijn boze tongen, zeg ik dan, die beweren dat Badr Hari zelf het publiek aan het ophitsen was. Ik heb het niet gezien. Jij, is dit waar? Of hoe heb jij dit ervaren? Nou, Badr Hari wordt daar gevreemd. Want die partij lag heel lang stil. Weet je, en daar zaten ze te kibbelen. Wel doorgaan, niet doorgaan. Wel niet, niet die scenario's, je weet het wel. Nou, op een gegeven moment zie je Badr. Je zie je zeg maar van meer van... Oké, jongens, we gaan gewoon deze partij gaan we gewoon uitspelen. En dan wat hij dan deed van... Hey, kom op jongens, we gaan gewoon knokken. Dus hij wou niet stoppen, zo zag ik het. En andere mensen zeggen, noem dat ophitsen. Nou, was het niet als je erbij was. Dan kon je gewoon zien dat hij daar gewoon rustig in de hoek zat. En Rosek zat aan de andere kant. Ja, dus het is een vingerwijzen, maar het heeft helemaal totaal niks met elkaar te maken. Mooi gezegd. Rosek zelf stelde dat zijn fans zich heel rustig hebben gedragen... en dat zij niet de oorzaak waren van het staken van de wedstrijd. Maar zo ervaarden wij dat niet, right? Klopt. Precies. Ja. Dus het is echt zo, ja. En weet je wie dat ook zo niet heeft ervaren? Wie? Scott Rudman. De Glorybaas haalde kort daarna flink uit naar Rosek. En hij zei in de krantenkoppen, jij hebt je misdragen. Natuurlijk kan je zeggen dat Badr Hari de melkkoe is van de organisatie. Daarom mag hij zich ook als een diva gedragen. En hij mag ook wat persconferenties overslaan. Maar jongens, zeg ik dan altijd, daarom heet je ook Badr Hari. Klopt. Maar Scott Rudman vond het gedrag... slecht wat Rosek liet zien buiten de ring. Begrijp je dat? Ja, zeker, zeker. Nee, ook omdat hij op een gegeven moment ook die mensen ging bedanken. Ja. Voor de rellen. Dus ik snap wel dat je aanhang wil bedanken, dat ze aanwezig zijn. Maar als ze er een puinzooi van maken, dan moet je ze ook gewoon een knal geven. Niet hier, weet je. Ja. Dan moet je ook gewoon op je strepen staan van luister, leuk dat je mij support. Ja. Maar tot hier en niet verder. Want je ziet het, de hele gevecht, alles is schop gezet. Snap je? En dat komt daardoor. Iets anders, hè, Hulk. Jij zei het in het begin al. Glory verkeert in zwaar weer. Zeker na een aantal coronajaren hebben ze financiële tekorten. Nu hebben ze dan eindelijk een crutch match. Een big money fight tussen Badr Hari aan de ene kant en Arek Rosek als opponent. Denk jij dat Badr Hari versus Rosek 3 ooit nog zal gebeuren?
Ja, dat is een lastige. Want ik denk, ja, waar gaan ze die partij nog uitspelen, snap je? Of wie gaat die... In Marokko of in Polen? Ja, wie gaat die vergunning nog verstrekken daar? Ja. Snap je? Misschien moeten we uitwijken naar Duitsland, zei ik toen ook al, hè? Ja. Dus ik denk van, ja, weet je, als die partij komt, ja, waar wordt die dan gevochten? Want ze hebben nu gezien wat er is gebeurd. Dus ja, dan kan je wel de beveiliging opschroeven. Ja. Ja, de gemeente kan ook zeggen, ja, ik wil het liever niet in mijn stad hebben. Nee, en ik zou zeggen... Er zit ook weer een klap voor Glory, weer nog een keer. Ja. Ja. Ik weet niet of ze betaald zijn. Zijn ze überhaupt nog betaald? Dat is een hele goeie. Ik denk dat ze wel van een x-aantal bedrag zijn verzekerd. Mm. Een goede aansluitende vraag is dat de rol van Glory... daar wil ik het nu met jou even over hebben. Vind jij dat ze als organisatie goed hebben gehandeld... naar zowel de fans als de vechters? Oh, met op dat moment of wat ze nu voor teruggaan? Die compensatiegala, dat goedmaak evenementje wat ze nu hebben ingelast? Ja, dat hebben ze op zich wel goed gecompenseerd. Ja? Vind ik. Ja. Weet je, want hij is gratis voor de mensen die zijn geweest. Ja. Die krijgen een compensatie daarvoor. Nou, mensen die nog willen kijken. Ik weet niet of ze daarvoor moeten betalen. Ik weet het niet. Nee, dat wordt vergoed. Ja, dus de mensen die zijn geweest, die krijgen gratis toegang. Allebei. Als je een fysiek kaartje gekocht hebt of een pay-per-view thuis hebt gekeken, dan mag je dus dit goedmaak-evenementje thuis bekijken. Nee, dat op zich hebben ze goed gedaan. Ja, ja. Ik denk wel dat ze dat toch wel een hele event daar opbouwen. Ja. For free. Maar breng natuurlijk niet de gevecht terug die we graag hadden willen zien. En dat is het, hè. Ze staan onder heavy pressure. Ze hebben nu bijvoorbeeld ook... ruzie met het management van Jamal Ben Sadiq. Ik weet niet of je dat nog eens of je dat nog hebt gehoord. De management vindt dat er een vertrouwensbreuk is ontstaan. Glory beweert dat Jamal meer geld wil en een mindere tegenstander. Wie geloof jij in dit geschil? Jamal Ben Sadiq of Glory Kickboxing? Ik geloof Ben Sadiq wel in deze. Ja. Waarom zou hij tegen een mindere tegenstander willen hebben? Ja, ja, dat is inderdaad, doesn't make sense. Nee, dat snap ik ook niet, man. Nee. Weet je, kom op, man. Hij heeft Rico naar de grond geslagen. Hij heeft niet gewonnen. Dat had hij ook helemaal niet moeten doen de laatste wedstrijd. Nee, ik denk niet dat Ben Sadiq is wel iemand die gewoon wil gaan slopen. Ja. En ik denk niet dat er een tegenstander, dat hij daar moeilijk over gaat doen. Nee, dat is niet tekenend voor Jamal Ben Sadiq, die bekend staat als een gladiator. En zijn management noemde het ook heel mooi karaktermoord of carrièreblokkering. Geef hem maar een naampje aan. We gaan het zien allemaal. Het is voor ons langzaam tijd om alweer te gaan afronden. Yes. Maar voordat we weg zijn, wil ik onze kijkers uitnodigen om de website te bezoeken. www.champstalk.nl. Daar zie je dat we op alle streamingsdiensten en meer te beluisteren zijn. Ik herhaal hem nog één keer. www.champstalk.nl. En natuurlijk wil ik jou bedanken, partner, voor je tijd en effort. En ik zie je snel weer. Hey, tot next time. Next time, champ. Yo. Strijders en natuurlijk mijn vechters bezinnen. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. We are... Ali. Champs Talk. Als je knokken niet meer krijgt uit je kop. Champs Talk. Ouwe hoeren zonder rem op de klok. Champs Talk. Voor mijn strijders en mijn vechters pas zinnen. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de... Champs Talk.